Laat de temperatuur maar eens omhoog gaan. Hoe de fuck kan ik een kut hebben nu, joh? Dat is niet goed. Je had een sharpening staan, hè? Ja. Mag je die even, alsjeblieft? Ja. Als mijn kut herstelt, dan ben ik bloed aan het verliezen. Echt, joh. Ik snap dat nu. Ik kan niet een kut hebben. Bomst, okay. Ik weet niet. Oh joh, dat zou belachelijk zijn, hè. Misschien heb je een bond in je kop gehaald ofzo. De sharpening stone, dat weet je nog. Ik had er een, volgens mij mijn vorig manneke dat was, maar ik heb die niet meer. Ah, dat is niet erg. Ik ga ook even vissen. Ja, ik wou net zeggen, we kunnen niet gaan vissen hier, toch gewoon Hoe gaat de rest van onze trip er nou uitzien? Doodgaan, maar wilt jij ergens naartoe gaan of hebben we een travel plan? Ik weet het eerlijk gezegd niet, ja. Wat wilt jij? Eens even kijken. In Svetlojarsk, noordelijk, ligt een ziekenhuis van ons. Niet zo ver vandaan. Daar kunnen we misschien looten en dan naar de airport gaan ofzo. Airport, airstrip. Oh ja, ik heb een kut, what the fuck? Ja, ik had dat ook, out of the blue, ik een kut. Misschien heb ik er iets schijnt op de grond ofzo, hè? Ah, ik weet het niet. Ik ga nog wat tetrasoline pakken, ja. Of codeine. Ik heb nog een dryback backpack van 63 slots. Oh, ik heb alleen een. Mijnen is badly damaged wel. Deze is worm. Ah, nee, die komt in switch. Eens twee pilletjes codeine nemen. Leven is terug geel nu, dat is goed. Hm. Waar ligt jij? Is aan de kust? Ja, gewoon naar beneden lopen naar het water toe. Oh, alleen heb ik weer een kut. What the fuck, ja? Waarom? Hadig, hè? Als je niet weet waarom, daar krijg ik het altijd van. Ja, ik denk dat er scherpe shit ligt of zo ergens. Vooral dat mijn schoenen versleten zijn of zo, ik weet dat niet. Dat kan ook, ja. Eens kijken, ja. Mijn schoenen zijn naar de klopen. Ah, ja, mijn schoenen zijn ook ruined, dat is de reden. Altijd op scherpe shit aan het lopen zijn waarschijnlijk. Dit is wel gevaarlijk, hè. Ja, eigenlijk moet er niet meer zijn dan, hè. Hoppa, zit ik alweer in kut. Ik zou wandelen, niet lopen. We zijn gelijk zolen, man. We hebben geen zolen meer onder onze schoenen. Yep. Hier is het rode hekje. Mijn sprint die wordt gewoon geregenerate tijdens het lopen. Ja. Kom ja, doorlopen. Ik heb geen de bomen meteen om. Om een vuur te maken. We hebben gewoon een dikke epelspuit genomen. Oké. Okay. Wat een mooi meertje. Hang de hengel maar uit. Ik zal al beginnen kappen. Oh man, ja, mijn leven is aan het rood als het zakken. En dan dat ding dat meter gaat in. Ik zit nu 3/4. Oké, dan gaat hij nog halen.
Oké, het is gereed. En daarop in de stek. Die doe ik in mijn handjes. Oh. Heb je hem? Kerel, je zet de dingen, het rouwen aan het eten. Oh, weet je dat? Ja. Oh my god, ja. Leg neer en eet die gewonnen op. Hey, kerel, die heb ik hier al vallen maar opgegeten, ja. Ja, ja, maar geef die aan mij, geef die aan mij, ik heb die nodig. Ik zit nu in de helft van mijn eten, ik zal die rouwen verder bakken. Die rouwen heb ik opgegeten, dus. Oh, niet helemaal, hè? Jawel. Je zegt dat toch net? Ja, voor een 3/4 of zo was die op. Pak al antibiotica. Ah, oh shit. Nou ja, ik ga die gewoon even afmaken, hè. Is het toch ongelooflijk, ja. Je moet eerst kijken wat je in je handen hebt, man. Ja, boy, dacht je, pak die automatisch van dat ding af. Mijn leven is aan het stijgen, is het wel nog altijd rood. Ik zou zeggen, misschien vis je al verder dan. Ja, zeker. Dat die vijver helemaal leeg vis, ja. Ik ga trouwens iets voor mijn verkoudheid. Met... Ja, maar dat is het juist. Ik... Wie hoeveel mensen ons al gezien hebben nu. Ja, 1 seconde. Ja, en... Ja. En wat zou ik nu toch graag aan de andere kant zitten met een dikke sniper en hier mezelf op de kop knallen achter dat vuur. Nog? Ja, ik ga gewoon verder gaan, joh. Ik ga... Blijf gewoon dat ding leeg vissen. Ik wil daar geen vis meer aan zien op het einde van de avond. Zelfs hoor ik zo. Pah! En dan zegt jij, ja, dood. Ja, dat kan heel iets zijn. De kans zit er dicht in. Het zou handig zijn als je het vuur... Wil je nog wat warmen opgraven? Ja, als je toch niks te doen hebt. Ik heb niks te doen nu, dus. Maar ik heb... Oh! Was dat op u? Ja. Heb je geraakt? Nee. Ik sta achter een struik hier uit het zicht. Loop geen weg, ja? Ja, wat zou ik doen? Heb je alles mee? Nee, de schub niet. Oké, ik zie je, ik zie je. Ja, kom naar mij toe. Wat een ekel, ja. We gaan toch sowieso naar de stad moeten gaan voor nu schoenen. Mm-hmm. Ja, dan. Nog eens vissen of? Ja, ja, doe maar. Ik zal altijd de omgeving in de gaten houden. Ik kreeg een vissen met een. Eten verbrand. Ik heb een kut. Ik in dit asfalt is vrij veilig voor blote poten. Oh, ik heb een kut. Een kut. Oh my, ik zie het bloed eruit schutsen uit mijn schoenen, ja. Het is wel schrik dat ze het zo gedetailleerd hebben gemaakt dat het bloed uit die voeten, uit die voeten loopt. Oh, weer een kut. Kom op, joh. Nee. Je zit op de verkeerde weg, hè. Denk ik, hè. Hoppa, weer een kut. Het houdt niet op, jongen. Het houdt niet op. Ik heb nooit zoveel fucking kapotte schoenen gehad als hier. Misschien kan ik die P-code instarten. Oh, Leon. Ik start en ik heb alweer een kut. Oké, hier is het rode pad. Rood van mijn voeten, zeker. Misschien kan ik van mijn twee ganse vissen een sloepen maken of zo, hè. Als ze maar ergens uitkomen is goed. Waar ik schoenen kan vinden. Zelfs een schoenenfabriek zonder schoenen. Alleen nog veters. Ik ben nu zo heel lang geleden aangedaan. Op en weer een kut. Nee. Ah, ik heb nu ook een kut. Fuck deze. Op, ik heb alweer een kut. Stop eens even. Kunnen ze geen kut slechts craften of zo? Ja, ik zie ons dit nog doen, ja. Ja. Ja, is goed. Ik ga wel niet teruglopen, dat is meer risico. Nee, ik kom naar u. Niet terugkomen, want dat zijn nee. Verloren meters, hè. Er komt als een auto af, joh. Baf, baf, joh. Overal.
heal u en de eerste die een kut krijgt, heeft gewoon een brute pech. Ja, maar ik kan u nog healen dan, hè. Oké, ik ben klaar. Oké, laten we sprinten. 3, 2, 1, go. Blijf gewoon samen, zou ik zeggen. Dat is een nieuw symbool hier. Ah, kut. Ik zal maar even laten bloeden gewoon, hè. Ja, kijk eens hoe snel dat zakt. Maar voor hetzelfde dat zakt dan mega traag. Ja. Ik zie dus uit die voeten spritsen. Shit, joh. Eigenlijk hadden we die dingen moeten pakken, die boosters, hè. Injecteer die maar eens in die schoenen, ja. Ah ja, mijn bloedlevels gaan er van omhoog, dus... Kom, ja, lopen. Als je het allemaal vol. Ja, oh, trailsjes! En aan de koffer? Niks. Pristine, ja, pristine. Holy hey, shit. Anders moet je hier in de auto wachten, misschien spannen er per schoenen bij, hè? Ik zal anders een stuk rondlopen. Een pristine hatchet. De eerste kut is er. Allee, joh. Hola, de dorp zonder schoenen. Hoe lang kan het duren hier wat fucking schoenen vinden? Lang. Ah ja, hier stik je even weg. Hè. In uw muts of we weten. Gewoon die blote voeten. Hola. Oké, die is een hagen. Ik zie dat beest, Ricardo. Ik zie twee beesten. Ja? Hup, kom maar naar mij. Wauw. Die eerste. Pakken we de eerste? Oké, ik zal op de tweede schieten nog. Oké. 3, 2, 1. Shit. Petrol station, ja. Daar gaan ze zeker schoenen hebben. De Esso. Eten je echt sneller op dan anders, vind ik. Goeie metabolisme. Oh shit. Oh shit. Achter ons. Ja, ik zie ze. Brandy! Weglopen of... Ik kan naar het tankstation rap lopen, ja. Waar we veilig zijn. Hij is bovenaan. Hij ziet me nog. Hij is nog aan het mikken op mij. Bovenaan staat hij op de berg. Ziet je? Bij de eerste paal. Dood. Oh shit. Oh my god. Fucking hell. Ik ben beneden. Even mijn microfoon openzetten.